En Winnie Skrektelien die zei tegen mij, ik ben er gewoon emotioneel van. Wat is het al lang niet dat de kerk zo vol best gaat. Vanmiddag hebben we een speciale muzikale middag georganiseerd. En daarvoor hebben we Breathe uitgenodigd. By wild desire, on fire, I went down, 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 the flames went higher. En misschien mag de meester achterin een beetje roemte meisje. Dit mag dus een pom vaststellen. Deze pom is het symbool van onze crowdfunding. Dit joert van start gaat. Want, zoals we misschien wel begrepen hebben, en misschien hebben we gewoon het filmpje wel zien, hebben we nou het basisbedrag voor de renovatie, voor dat wat gebeuren moet. Maar we willen heel graag een toegang onder het wargel hebben en we willen graag een tweede toilet erbij hebben. En er zijn nog een paar dingetjes. Toen zijn we dan beginnen we een crowdfunding. De pom staat daar symbool voor. Want we willen graag toch nog een €30.000 bielkoop.